Meer dan 3000 mensen zeggen op Tialf dat de Flyers het dreigingen in de finale tegen Heijs Den Haag. Die pakten in de eerste periode de voorsprong via Stees van Bentum. Topscorer Trevor Petersen zorgde aan het eind van de eerste periode voor de Virginia League-maker. De tweede periode begint dramatisch voor de Flyers. Al na zo'n 20 tellen zet Donny van Muscher de Hagenezen weer op voorsprong. De Friezen wankelje en Hunt loekt aan de needrem. Penalty shot Den Haag. Maar Oosterwijk redt en het bloot 1-2. Nog 20 minuten had de Flyers dan om het duel met Hatta te loeken. Trevor Petersen profiteert optimaal en zet de puck achter Den Haag goalie Brett Magnus 2-2. Alles is weer mogelijk. Tialf ontploft benij als Mark Nijland de wichtigste goal in zijn carrière maakt en de eerste voorsprong is daar. Zeg ik te veel als ik zeg dat je je belangrijkste goal van je leven hebt gemaakt? Misschien in mijn carrière wel, misschien wel ja. Wat een belangrijke was dat, zeg. Deze was heel belangrijk, maar niet alleen ik, iedereen heeft ervoor gevochten. Ja, en ik mocht er gelukkig zijn om een 3 te schieten. Een bloedstalende slotfase volgt met Trevor Hunt onderschept en beslist het duel met een empty net goal. Kom je ook nog achter en dan denk je het zal toch niet, maar het is zo lekker om deze dan ook voor zo'n publiek te pakken vandaag. Het kampioenschap is binnen, de 10e landstitel is een feit. Spektakel ook voor het publiek vandaag, toch? Of niet? Vanaf het begin, vechtpartijen, knokpartijen, volle inzet. Hartstikke mooie finale. Ja.